die gaat weg. Jullie allemaal een daverend applaus. Manu, hè? Manu! Box. Stem! Ja, zit je nou referent? Zit je nou referent? Ja. Ja? Nou, zit je stem. Niemand! Wij wisten het echt niet hoor. Dat allemaal weg. Kanaal op een video. Ja, TVL. Ja, dat staat daar toch? Oh ja. Allereerst met die oh ja, Ruben, jij was echt die vrouw, zij wil je kussen geven en jij zegt ja, alsjeblieft. Oh, daarom dacht je. Nou, wie? Maak je maar eens bekend. De eerste adjudant is. Stink. Ja, jij stinkt. Ja, wist het al. en de tweede. De tweede adjudant is. Ja, ik kan het echt niet doen. Wie? Ah, moet van een drink of zo. Zo. Daar moet ik nog dus eigenlijk. Wat moet je met je iPhone? Hey, Lin. Allereerst van harte proficiat, stel ik eens even voor. Ik ben Staan aan de boom. Ik woon op samen met mijn pap, mam en mijn hondje Boas. Oké, ja. En ja, wie vindt ze dat ze dadelijk prins was van de Koolkopjes? Ja, kei gaaf natuurlijk. En wie staat er met de zenuwen? Wel een beetje heel veel zenuwen, maar het gaat denk ik dadelijk ook wel weer een beetje weg. Ja, nu staat ze natuurlijk niet alleen, je hebt ook adjudanten. Kent ze er straks meer over vertellen? Ja, mijn eerste adjudant is Lin. En mijn tweede adjudant is Noah. Oké. En heb ze ook een spreuk? Ja. Koolkopjes 5 keer op feestigheid vanzelf. Boekoe! Allah! Boekoe! Allah! Boekoe! Een jubileumprins van de Koolkopjes mag aankondigen. Het grote moment is aangebroken. Ik zag net, de zenuwen zijn al een beetje aanwezig. Leef Koolkopjes, roesbakkers en kwarten. Gewens is uitgekomen. Deze persoon heeft er heel veel zin in. En gij zich niet alleen de 3 dagen voorgeven. Wat zou je al verklappen? Worden dan 54 jaar tijd voor geen langers. Bombos aan denken.
zitten hier neven op school. Als een nieuwe woont op mijn boekel. Als een nieuwe en net 2 adjudanten uitgezocht. Ik stel voor aan de kerstfesten jubileum jeugdprins van 2020. Het is Prins! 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 Stel de Eerste! Nu wil ik het woord geven aan jeugdprins Stel de Eerste. Leef koelkipjes, kwekkerten, hoeskwakers en anders vastelovervierders. Maar het vind ik het super schoon dat ik hier mag staan als een jubileumprins. We gaan er samen met prins Luc de Eerste en hoeskwaker prins Niels de Eerste een super schoon jubileumjaar over maken. Maar dat ken ik natuurlijk niet zonder die 2 adjudanten, die ook staan te popelen om eraan te gaan. Mijn eerste adjudanten, wat kan ik daar over zeggen? Veel hebben de rollen nu omgedraaid. Wie is voor u mijn eerste adjudanten? Lem! Mijn tweede adjudanten. Ik zorg dat hoeskwaker prins Sam vorig jaar 2 showmeisjes aan zijn ziel had. En toen dacht ik, dat ik ook wel gaat. Daarom stel ik het voor aan mijn tweede adjudant, Noah. Samen zien we er klaar voor om daar een groot feest van te maken, de jubileumjaar. En om mijn nieuwe traditie voor te zetten, heb ik ook een prinsesslager. Maar daar doen we dadelijk wel.